veldwachters. Wakker worden, gaat het nieuwsschot beginnen. Hé? Hand! Hand! Zie je wakker? Jong, Ik geloof dat ik op de graaf wil roepen. dus even rustig, joh. Ja. Rustig aan. Op de graaf. Ja. Nee, ik denk dat je gedroomd hebt, jong. Nee, maar je hebt de ogen dicht en stop nog. Kloos. Ja. Maar wacht, dat kloos, jong. Gaat het neus? Ja. Ja. Oh, ik dacht, ik droom, jong. Nee, die gaat echt beginnen. Kun je beginnen? Ja, 1 september. Oh, dat weer onderhand ook wat tietje. Ja. Geen wonder ze ons hier in het museum gedood hebben. En hoe lang is dat gezeten? Oh, Chico, ja. Ja. Ja, jong. Is dat schrik, hè? Ik heb geslapen, jong. Geen. Ja. Oh, Ik heb alles en los. Nou, maar die neemt niet. Huh? Ik heb ook vanavond iets anders gedaan. Wat dan? Met een fluit liggen spelen. Ik gooi altijd met de fluit naar Oh, Hey, maar dan moeten we maken toch weer. Ja. Gaan we er wel zitten, joh. Ja, Vergeet ook Helen niet, hè? nee, waar heb ik ook aan trouwens? Hebben ze ons in het museum gestopt. Ja. Ja, wat dachten ze? Die komen nooit meer terug, die veldwachters. Ja, maar niet kapot te krijgen. Als dat toch gewoon beginnen, dan gaan we ook maar beginnen, joh. Maar, Waar heb ik ook aan trouwens? heb ik hier bij Miep neergelegd? Oh. Hé, weet je waar die veel van weg hebt? Nee, dat weet ik ook niet. Van die Gisela. Oh, die kiezelaar. Ja, Ja, die kiezelaar. Ja. Met die soepel, hè? Met die soepen, ja. Ach, jong, kom, gewoon, schiet op. Wat maar op beginnen. Ja. Oh. Wat is het toch? Kom van de zetten, jongens, schiet op, want het gaat het niks goed beginnen. Ach, ja. Oh, er is ook altijd wat met de kom, jong. Wat een knuppel. Jongen. Is er een hittegolf of zo? Hè? Toen is er een hittegolf. Man. Ja, die hebben we pas gehad, jong. Ja? Ja, van de zomer. Van de zomer? Eigenlijk wel. toch? Oh. Had ik gedroomd, jong. Huh? Zo goed. Ik heb dat gedroomd in de hele zomer. Oh, Dat was niet normaal. Oh, haha. Moeten we nog gelijk aan beginnen, Hand? ja, Hè? zeker. Niet Wat ik even... allemaal gedroomd heb, jong, dat wil ik niet weten. Ik heb een muts trouwens af, want ik heb slaapmuts erop. Ik ook nog. Ja, Zeg, ja. toch naartoe zeg. Ja. Ja, niet alles heb ik mogelijk geslapen. Ja, zeg maar, had ik hier gedroomd? Ik heb gedroomd, jong. Echt wel? Ja. Daar ben ik steeds wel op. Dat op de graaf ons liep. Afgedaan. Ja. Ja, maar dat heb je Die gedaan. was in het museum gestopt, weet je dat? Ja, maar... Ja, dat is. Ja, dat weet ik. Huh? Dat weet ik. Dat Ja, weet ik. gewoon willen zien. Ja, daar was er niks mee te doen. Nee. Nee, en niemand... Enfin, niemand... Ik zit nog steeds met niemand te geloven. Ja, Nee. En met maar de... Oh, het is ook... Ja, ik heb ook al gedroomd, joh. Ook nog. Tot een burgemeester al geïnterviewd weer. Maar... Ja. Ja, Hoezo? ja. Hoezo? Ja, 50% gaat voor naar Bergen. Van? Het geld. Nee, dat gaat het niet. Oh, zo. Ja. Dan ben jij geen meer betalen. Dat Bergen mij betalen. Als het nog eens goed Dan bekeren. worden dat toch collega's van ons gehoord. Ja. Jongen. Nee. Hé, maar ik denk dat Noem er ook bij wordt. Ja. Denk je? Huh? Ja. Zoals je het 70% staat. Ja. Ja, die kunnen wel een ruutje. Ja, Die kunnen wel een ruutje. Nee, maar als Bergen erbij komt, dan kan Ja. het mooi serieus worden. Met die pajas uit. Of wel erbij. Oh, die pijls, ja. En de erdmanneke. Nee, ben ik ja. Zat er wat in. Er zat er Ja. Dan kregen we collega's. Ja. Die knekken politie, het offeren. Ja, dat klopt. Ja. Ja, het was heel wat. Ja. Jongen. En weet je wat ik op een gegeven moment ook doe? Nee, vertel eens. De Vierdaagse, daar gaat het kwam Ja, dat moeilijk woord. Oh, ik kan dus niet praten. De Nijmeegse Vierdaagse. Ja, dat bedoel ik. Ja. En er hingen allemaal schoenen in de lucht in de Nierstraat. Dat heb ik gedroomd. Ja? Ja. Maar, ik denk dat ik weet waarom dat is. En dan? Ja, joh. Ja. Als die op de grond zit, dan staat ze voor de moskee. Oh ja, dat is toch wat het ook was? Ja. Nee, dat was toch op de hoek. Was. Daar hebben ze je zeker gevonden. Denk Toen die huis zit. Die hebben ze gewoon terug voor. Ja, dat dacht ik ook wel. Dat dacht ik Zeg, maar weet je wat ik gedroomd heb? Nee. Dat Joop de Boer Ja. hoofdleverancier geworden is. Hoofdleverancier? Ja. Joop de Boer? Ja. En nu scheen dit, Ja. dat Joop de vaste leverancier werd van onze koningin Maxima. Oh, Ja, dat heb je Joop van Alles gezegd. Lingerie. Zo zetten. Ja, die onderbox en de BH's. Ja, daar ben ik maar Dan geleden. naar de Maxima toe. Ja. Joop de Boer. Ja, daar hebben we maximale korting. Maximale koop. Ja. Hé, weet je wat ik ook gedronken? Nee, vertel eens. Dat samenloop voor hoop en Janne was. Ja? Samenloop voor hoop, ja. Nou, maar heb ik nog van erg gedroomd. Ja? Ik heb gedroomd
dat hij meer dan 120.000 euro op ging brengen. Ja, nee joh. Dat is een droom. Ja, dat zeg ik ook. Ach, dat is nog een droom. 120.000 euro. Ja. Geloof er niks van. Ja, dat is zo. Ja, jawel. Ja, joh. Ja, ik droom zo af. Ja. Jongen. Ja. Zeg, Ja. ben je dan ook gedroomd? Hè? Nee. Dat we een college hebben. Ja? Een college. Dat ben ik. Onze basis blijven zitten. Ja, de boos, de koning. Ja. Maar wethouders. Ja, toen ze dat voorstellen toch, weet je wat ik aan ons denken? Nee, vertel. En die conferentie Toon Hermans. Ja? Reisvereniging Ons Genoegen. Oh ja. In het college. Ja. Aanwezig de heer Pieper Zak. Pieper Zak. Mevrouw Hulsteen. Ja. En de heer Luc. Ja, en meer. Nee, ik kan het niet zeggen. Oh, hey. Ik kan het niet zeggen. Je bedoelt Assen. Nee, dat kun je van. Nee. Lucas. Oh, u neemt mee. Oh, ja. Ja. Dat denk ik wel de Toon Hermans. Ja, maar Wat een show. Maar ik ben benieuwd wat je over die komende periode van gemaakt. Oh, die hebben het al gemaakt, jongen. Hey. Visbroer weg. Ja. De ambulance is hoogst weg. Ja. Daar zien ze druk mee bezig om die truck te halen. Ja, en straks zit de brandweer ook nog weg. Ja, de brandweer nog weg. Ja. Hey, geen strandjes. Gingen ook al niet door. Nee. Geen wifi. Gingen ook niet door. Oh, dat is toch wat. Alles Hey, strandjes. Dat had ik zat kunnen niet. Ah, Met die hittegolf toen. Praat je. En zand hebben ze zand. Wat een buurt er toch twee kruiwagens sneller te spitten. Alleen, ik weet wat het probleem is. Dat zand dat kregen ze niet van de kuur of de Meelsbeek naar binnen. Oh, ja, dat is niet meer op, hè? Nee, dat weet je niet. Dat kan je toch al niet Dus doen. Meelsbeek is een boosdoener. Dan kreeg je nog een keer verkiezingen weer, Jan. Ja, zeker. Of zou je daar nog allemaal gedroomd hebben dat dat allemaal niet doorging? Ik weet het niet. Huh? Ik weet het niet. Dat kan toch niet, dat er een pisjeboom is gegaan. Daar liep nergens op. Toch wel, ja, ik kan alles voor ons in de week. Wat moet er dan alles gaan doen? Als ons in museum gedood, kan het niet. Hank, maar nog eens iets ergens aan. Geen Hadstra, die Nimbergen, die Vierdaagse is ook geweest. Maar heb je gehoord wat er gebeurd is? Nee. Illegale lopers. Oh ja. Illegale lopers. Ja. En ben ik geen toezicht. Ik ook geen bron. Ja. Die moeten handhaven zonder wet. Ja. Illegaal meelopen. Ja. De wethouder. Van Hulsteen. En de staatssecretaris. Ja. Illegaal meegenomen. Jongen. Dat mag allemaal. Geen baantje. Maar ze hebben de één streep niet gehad. Nee. Die druk gegaan. Toen de bitterballen kwamen, stopte ze alweer. Ja, dus hij had toch wel goed gedronken, die schoenen in Iersvoort. En Luke deed die. Ik dacht, was dat de CNC? Want dat is de En kunning. terug komen. Ja, terug. CNC. Dat is ook geweest, Ja, dat is geweest. Dat is een grote baas. Er zijn twee koningen geweest. Twee. Ja, onze boos en de koning. Ah, de koning. Nou, Willem. Willem. Ja, van de Maxima. Van Maxima, Waar je op de boer. Zo ja. Ja, die is er ook met. Ja. Zeg maar, in het CNC, hè. Ja. Dus dat luchtje weg, maar dat is ook een mundig stonken. In Heijen. Nee. Ja, er is een prumekroom afgebrand. Maar dan wordt een kersenkoeken geworden. Ja. Horst. Ja. Hey, maar die zat niet met de gebakken peer aan aflopen, maar met de gebakken prumen. Ja, joh. Zeg, joh. Hij kent er alles van. Ik moet het huisje. Ja, het is ook nog vroeg. Spaans, hè. Is je er niet geweest? Nee, nog niet. Nee, wat ook zo'n huisje. Zeg, weet je wat ik ook gedroomd heb? Nee, van de wc zeker. Nee, tot er de ronde was tegen Alpen, jongen. En een boelsfolie. Een hele boelsfolie. En de boelsfolie, ja. En die kostte een boelsgoud. Ja. Zien ze wel bezig? Ja. Die met de dump uit, joh. Met koolstofpigment en boelsgoud. Ja. Maar weet je wat ik ook gedroomd heb? Nee. Dat er 10 weekenden wat te doen was hier. Met summertime. Ja, dat had ik gedroomd. Ja, ik weet ook, zeker. Ja. Maar Die zullen er ook al wat gehad hebben. Ik wou net zeggen, dat is ook goed allemaal. Ja, want tegenwoordig delen ze voor het veel uit. Ja. Hebben we wel niet gehad. Het puntje van de gemeente is goed gevuld. Ja, tegenwoordig wel. Ja, daar heb je alle tegen gekend. Ja, jongen. Ja, dromen komen toch misschien als ik een uurtje op. Ja. Maar hij wel mooi, de top van Limburg, hè? Ja. L1 top Limburg, we gaan beginnen. Ja, 4 kanaal 44. Zoals het vroeger was. Ja. Zonder meer. Ja, dat is mooi.
Ja, mooi dat we. Maar hopen dat we dan iedere maand weer wat. Dat zal inderdaad een half uurtje zijn. Ja, en dan zeg ik, gaan het nieuws wel. Ja. En Maasduin Centraal wel. Nee, dat is commercieel, dat is hetzelfde. Oh, Maasland hier. Oh, Maasland. Oh ja. Ja, dat is zo. Ja, oké. Oh, maar dat is mooi aan. Ik heb binnenkort volop van minuten de mensen hier gaan. Ja, dat is mooi. En Bergen dan natuurlijk ook. Ja, hartstikke mooi. Zeker. Ja. Zeg maar, ze hebben het wel goed op de kaart gezet. Ja. Hè? Ja, dat dacht ik. Ja, dan. En dat vind ik niet. Oh ja, dat ja! Dat wordt een kaart gekregen. Ja, dat zit er ook gezellig op het statuut. Och, schijt. Zie ik ook niet meer gaan. Stuur zo'n kaart. Ja. We hadden eerst langs kokende wegen bij een burg de Maas ontmoet. Ja, dat was wat ik vandaag. Ja. Klinkt u gaan het. Klinkt u gaan het. Vriendelijk tegen, biedt u zijn welkomstgroet. Dat is schellig vol. Nee, joh. Die kent het wel. Dat is nog wel, wenkt u gaan het. We hadden Niels langs kronkelwegen bij een burg de Maas ontmoet. Wenkt u gerne vriendelijk tegen, biedt u zijn welkomstgroet. En niet klinkt u gerne. Nee. Wenkt u gerne. Weet je wat die gehad hebben? Ja. Nee. Die hebben de klepen wel horen klinken, maar het klinkt niet bij wenken. Nee, dat loopt niet. Nee, of zit een beetje naar. Weet je wanneer het klinkt? Ja. Klinkt de echo ontsluitend. Dat is. Ja. En de echo die wijkt niet, nee, maar die klinkt. Ja, dat klopt. Ga dat geven. Ik dacht eerst, die hebben misschien veel. Die gaan op zoiets gelegen. Ja, maar ik dacht eerst, die hebben veel te veel van een eigen Toeterwijtse gedronken. Dat is daarom zich verschreven hadden. Ja, van die Toeterwijtse, dat zat voor komen. Want dat is het oude lied. Toeterwijtse lied. Ja. Klinkt u gaan. Ja. Vriendelijk tegen. Proost. Dat kunnen we wel. Ik kreeg nog een halve dorst, jongen. Ik denk dat er nog een wat. En helemaal naar het huisje toe. Ja. En ook als je over dorst bent, al helemaal. Ja. Zeg, maar ga je jouw stuurtje al klaar weer? Want we gaan de ronde weer maken, dan gaat het. Ja, ik heb het. Dus kijken wat we hier en daar weer eens een beetje kunnen noteren wat er allemaal gebeurt en wat er niet gebeurt is. En wat we daadwerkelijk gedroomd hebben, ja of nee? Ja, maar we gaan. Ja. Sommige dromen komen uit. Ja. Maar sommige dromen zijn bedrog. Ja. Die gaan op het beste bedrog. Ja. Vooral toen het 18 werd weer. Ja. Toen was het ook beloofd. Ja. En dan moet we afvragen. Ja, dan moet we afvragen. Dan zien we weer een half jaar weer. Hebben ze ons een half jaar hier laten slopen. Ja. In het museum hier. Dat is wel mooi hier. Dat is wel mooi. Ja. Maar jij hebt het ook al gezegd. Alle gezellig, ja. Dat is wel wordt 10 euro aan de gang. Ja, maar ook knuppel. Wacht eens. We moeten gaan het nieuws natuurlijk wel heel veel succes te wensen. Ja. Dat gaan we ook doen. Ja. Want eigenlijk zien we weer in beeld. Ja. Geluid is al lang zat geweest. Ja, geluid wel. We gaan zo snel mogelijk beginnen. Ja. Tatuut. No. Weet je hoe ik een beetje denken had? Nee. Die hadden wel geluid, maar geen beeld. Ja, geen beeld. In die relatie is het anders. Ja. Ik heb mij wel beeld, maar geen geluid. Dat heb ik spaats bij ook. Ja, dat doe ik al, ja. Dan neem ik maar al de fluit met Martin. Ja, dat had ik niet gedaan. Ja. Ik heb geen oorlog gedaan. Nog een keer. Hallo, stumpje klaar. Ja. Buksje met de hand. Ja. Alles in grief. Ja. Wat je wilt, hè? Ja. En de veldwachter leert nooit zien pot nooit doet. Nee. Wel zien de punten liggen. Ja, dat klopt. Ja. Wel goed, jongen. Ja. Doet hen wel. Hij kan het huisje niet vergeten. Ik maak het weg. Als hij dokter Reus in de box. Ja. Oh, jongen.